Sluit je voeten. Zet de buitenkant van je voeten, je hielen en je grote tenen in de grond. Close your feet. Push your outer edge, your heels, big toes downwards in the floor. Pull up your kneecaps. Close your legs. Stek je knieschijven omhoog en sluit je benen. Ga je stuit naar binnen trekken. Pull in je tailbone. Stuk je schouderkoppen laag. En pull your shoulder heads low. Stand strong and stand in awareness. Sta sterk en kijk dat je naar je bewustzijn komt. Je bewustzijn voor je lichaam. Je voeten, je benen en je schouders, je nek. De hoogste punt voor je lichaam is je kroon. Your highest point of your body is the crown of your head. Adem. And breathe deeply to your belly button. Adem diep in je buik. En strek de navel naar binnen. Breathe into your belly button and pull your belly button in. Bij elke ademing wordt je borst breed, omdat je de flanken voelt die zich uitbreiden door je ademhaling. With every breathing in, you're opening the flanks of your chest, but keep in awareness, pull in your belly button. You stand strong on your feet. De handen zijn gesloten op de hele serie. Your hands are closed for the whole series of practice. De vingertoppen wijzen omhoog. Kom met je voeten een stapje verder uit elkaar. En kom met je omhoog wijzende vingers op je onderrug en op je billen. Als ik er nu voor doe, as I show you now. Je bent je knees, je buigt je knieën. En dan duw je schaambeen naar voren. You bend your knees, your hand pushing down into your hips, and you push your pelvic forward. En buig naar achter. En bend backwards. En misschien kan je wat dieper, misschien kan je wat verdieping vinden, zodat je dieper in de houding komt, dat je je schaambeen meer naar voren duwt. Maybe you can come deeper in the position. So push your pelvic forward, pull your shoulder blades together, bring your elbows together, and bend backwards. En sta sterk op je voeten. Blijf duwen.
keep pushing yourself forward. Hè? En dan kom weer terug, come please back. Kijk dat je de zwevende ribben weer naar achter strekt. Zie dat je pull your floating ribs backwards. Then you have your hands closed again. It's still closed. And pull your shoulder heads low. And keep your shoulder heads low. Wanneer je straighten your arms, keep your shoulder heads low. Strek je armen, houd de schouderkoppen laag. Breng je arm omhoog, houd de schouderkoppen laag. Bring your arms above your head, keep your shoulder heads low. Sta op de bal van je voet. Stand on the ball of your feet. Lift up. De hoogste punt voor je lichaam is de kroon van je hoofd. The highest point for your body is the crown of your head. You reach out with your arms to the ceiling. Je reikt uit met je handen en armen naar het plafond, zonder dat je de schouderkoppen meeneemt. Hè? Without pulling up your shoulders. Your shoulder head goes down, your crown of the head goes up. And come back. See that the outer of your feet on the floor. Breathe deeply in and come back on the ball of your feet. En kom terug. Met je linkerhand grijp je rechterborst. With your left hand you grab your right wrist. Sta op beide voeten sterk. Stand with both feet strong. Buig naar links. Bend to the left side. En duw de rechterheup naar buiten. Bend to the left side and push your right hip out. And bend, and bend, and bend, and bend. Blijf jezelf naar links uitstrekken en strek de hele rechterflank. Nou, dan kom je weer terug. Wissel naar de andere kant. Come back, change to the other side. Grab with your right hand your left wrist. Now you bend to the left side and you push your left hip outwards. Dus je buigt naar de rechterkant, je linkerheup duwt naar buiten.
terug naar het midden. And please come back to the middle. Your hands are closed and you pull your fingertips downwards. De handen zijn gesloten en je strekt de vingertoppen naar de grond. Vind weer de snede voor je lichaam. See that you are in the middle of your body. Lift up your arms. Ga je handen omhoog strekken. Buig je knieën, bend your knees. En kom de Uttasana. Kom alsjeblieft naar Uttasana, de stoel. Duw de buitenkant van je voeten in de grond. Push the outer edge of your feet downwards in the floor. Sta sterk. Stand strong. Buig naar voren. Dan heb je of je handen op je schenen. You bend forward and you have your hands, or rather, on your chin, on your knees. Or maybe just on the floor in front of you. Push your heels in the floor. Duw de hielen in de grond. En strek je benen. En strek your legs. Blijf jezelf naar voren buigen en je kruin strek je richting de grond. Keep bending you forward and pulling your crown of your head to the floor. En dat is alsjeblieft niet je voorhoofd, dat is niet dit doen. Hè? Dus kijk dat je kin naar je borst trekt en hier is je kruin, niet hier. En kijk dat de kruin naar beneden wijst. See that your crown of your head, I'm pointing on with my finger, down, pointing downwards, not your forehead. Eh? Bend your elbows when you have the hand on the floor and pull your elbows to your knees. Buig de ellebogen en strek de ellebogen richting je knieën als je de handen op de grond hebt. Hè? Pak de handen met je handen de zijkanten van je enkels en strek je kruin richting de grond. Grab with your hands the ankles and pull your shoulder heads away from your ears and pull your crown of your head downwards. Als het heel makkelijk gaat,
kom je met je handen tot je polsen onder je voeten. When it goes easy, come with your hands till your wrists. That's not here. I don't want to see only the fingers. So really pull your whole hand underneath your feet. Otherwise you don't do. If you're not able, keep grabbing your ankles. If you're able, you pull them completely down. And you keep bending forward. Buig je knieën, bend je knees en dan loop je de handen naar de voorkant, de yogamat. De handen zijn gesloten. Bend your knees and then you walk your hands forward to the front of your yoga mat. Your hands are closed and then duw de muis, je duim, je wijsvinger en je kleine vinger in de grond. Push your mouses, thumb, index finger, little pinky, downwards to the floor. And watch please my shoulder instead closing your neck. Pull your shoulder heads away from your ear. And then you push your feet in the floor and you stretch yourself out backwards. And here as well, your crown of your head is pointing to your hands. Ook hier, je kruin van je hoofd wijst naar je handen. So see that the longest part of your body is the crown of your head. Kijk, het langste stuk van je lichaam is de kruin van je hoofd. Hè? Kijk naar je voeten. Pull je chin in. Kijk dat je kin naar binnen trekt. Hè? Kom met je knieën op de grond. Come please with your knees on the floor. Close your feet in your heels, knees wide. Sit on your heels and bend forward and surrender with your head on the floor. Pull your shoulder heads backwards. Hè? Kijk dat je schouderkoppen naar achter strekt.
Oké, je next step is, de volgende stap is je buik verlengen. Kijk dat je je buik naar de voorkant strekt en je buik op je dijbenen rust. So see that you pull your belly button forward, and see that your flanks of your abdomen is resting on your legs. En misschien kan je het voelen tussen de schouderbladen. And maybe you can feel it between your shoulder blades, this action. That's good. Duw de handen in de grond. En kom met je voeten uit elkaar. Push your hand on the floor and come with your feet out of each other. Curl your toes. Ga de tenen krullen. Duw je handen in de grond. Push your hands in the floor. And see that you push your feet, your toes in the floor. Kijk dat je met je handen in de grond duwt en je tenen stevig in de grond zet. Blijf eens even naar achter duwen. Keep pushing yourself backwards. Loop je handen naar je voeten toe en zit op je hielen. Zo hoort het dan eruit te zien. Hè? Dus je zit eigenlijk ook hier een klein beetje tussen de hielen en je strekt je voeten. So this is how it looks like. So you sit between your heels and pushing your toes downwards in the floor. You pull your pelvic is in. Just push your feet in the floor. Huh? Oké, sluit je knieën, close your knees. Kom met je wreven op de grond. Come please with your insteps on the floor. Grab your calves, turn your calves out. And sit between your heels. En dan zit je tussen de hielen. Of je hebt een blokje of een handdoek of iets.
Dat je makkelijker kunt zitten of anders zonder en dan zit je zo. Pak de voorkant van je knieën, grab the front of your knees and pull your shoulder heads low. Lift up your chest. Strek de schouderkoppen laag. Pull your shoulders low and make your neck longer. Kijk je schouderkop naar beneden strekt en maak je nek lang. Kin in, hoogste punt is je kroontje. Pull in your chin, your highest point is the crown of your head. And keep pulling with your hands. Huh? And pull your chest forward. Huh? Komt je handen gesloten achter je voeten. Come with your hands close behind your feet. Lift up your chest. Ga je borstbeen optillen. Hè? Strek je billen omhoog en strek je stuit naar voren. Pull up your buttock and pull your tailbone forward to your knee pads. En zo kom je met je onderarmen op de grond. Duw de onderarmen in de grond. Push your lower arms in the floor. Je hoofd laat je niet naar achter vallen. Your head is not falling backwards. You keep your chin in. Je strekt je kin naar beneden, zodat je kroontje weer de langste punt is van je lichaam. Als je kunt, kom liggen. Kom terug met je ellebogen op de grond. Come back with your elbows at the floor. Lift up first your chest. Ga eerst je borst optillen. Handen op de grond. Duw jezelf omhoog. Buig naar voren. Loop een stap naar achter. Come up. Walk your feet backwards. And then you're in steps on the floor. Je wrijft naar op de grond. En je benen zijn in hoek van 90 graden. Your legs are in a 90 degrees position. Dat is deze houding, dat is dus niet hier. Dus hou 90 graden, reik uit met je handen en kom met je borst richting de grond. Je kin zet je op de grond. Duw je wrijven in de grond. Strek je zitpotjes omhoog.
Pull your sitting bones up. Push your hands in the floor. Ga je handen die gesloten zijn in de grond duwen. Okay. Loop je hands naar achter, walk your hands backwards. And step forward with your right leg. Loop je hands naar achter, stap naar voren met je rechterbeen. Strek je rechterbeen. Straight your right leg. Ga de tenen naar je toe strekken. En dan pull your toes to yourself. And pull your whole right leg backwards. Kijk dat je je rechterbeen naar achter strekt. Terwijl je linkerheup naar voren komt. So your left hip comes forward, your right hip goes backwards. Of je hebt de vingertop op de grond, of blokjes, of de handen op de grond volledig. En blijf jezelf naar achter duwen. So keep pulling yourself, pushing yourself backwards. Je ogen kijken niet naar je scheen. Your eyes are not watching your chin. Je kijkt naar de grond. Ook je neus is hier, niet hier. Dus kijk dat je in de snede blijft. So see that you're still in the middle of your body. So don't shift your upper body to the right side. So keep it in the middle. Oké, buig je knie, bend je knie, loop je voet naar achter, walk je voet backwards, tot je voet een hoek van 90 graden is, tot je been in een hoek van 90 graden is. You walk your leg so far backwards till your front leg, your right leg is the corner of 90 degrees. Then you come please up. Met je rechterhand gesloten zet je bovenop je knie. Je linkerhand is gesloten en de vingers wijzen naar boven. Dan kom je met je hand op je bil in je heup. Ik zal het even van het perspectief laten zien. Dus je duwt je heup naar voren. So you push your hip forward and go deeply down. Down naar beneden. Down with your right hip
And push your right shoulder with your right hand backwards. Kijk dat je met je rechterhand, je rechter schouder naar achter duwt en trekt. Hè? Beide schouders strekken naar elkaar toe. Kom terug, come back. Komen beide knieën weer naast elkaar. Dan stap je met je linkervoet uit. You step with your left foot out. Je rechterbeen staat onder je heupen. Your right leg is underneath your hip. Je spreidt je armen. Spread your arms. Handen zijn gesloten. Ga de tenen naar je toe strekken. Pull your toes to yourself. En dan draai je de knie uit. Buig naar de zij. En breng je arm naar je oor toe. Gaat het makkelijk, goes easy, then come please with your toes on the floor. Als het makkelijk gaat, ga met je tenen op de grond en strek je verder uit. And see that you reach out to your instep with your head. En dan kom je terug, come please back. Dan kom met je voet zo naar de zij. Dan kom je alsjeblieft met je hand, je rechter, op de grond. En dan strek je je arm omhoog en strek je arm omhoog. Eerst omhoog. En duw je linkervoet in de grond. Hè? En dan strek je de arm naar de zij.
je de hand zakt en come down with your hands. Draai naar de verlengde van de yogamat. Turn yourself to the yoga mat. Push your hand on the floor. Lift up and stretch yourself out. Dan kom je alsjeblieft met je knieën op de grond. Come please back with your knees on the floor. Wrijven op de grond. Push your frame instead on the floor. Grab your calves. Bend backwards. And sit in the hero position. Pull your sitting bones backwards. Grab the front of your knees and lift up your chest. Kom eerst met je handen achter je. Ga je borstbeen optillen. Kijk dat je in het midden zit. Dan buig je de elleboog. Handen op de voeten. Strek je borstbeen om. Pull like a chest. Stek je kin in, pull in je chin. Dan stek je het kruintje van je af. Pull in je chin en je highest point is the crown of your head. Oké, kom omhoog. Kom alsjeblieft op handen en knieën. Loop je benen naar achter. Walk your legs backwards. Wrijven in de grond. Instep to the floor. Legs in 90 degrees position. Benen 90 graden. Strek je armen uit. En kom met je kin op de grond. Duw de wrijven in de grond. Your chin is resting on the floor and your insteps, you push down in the floor as well, concave your upper back. Kom links op, kom terug en dan stap je met je linkervoet naar voren. Step your left leg forward, or you have your fingertips on the floor, of je hebt de vingertoppen op de grond, of de handen op de grond. Misschien heb je blokjes nodig, maybe you need blocks. See what you need for yourself. Duw de handen in de grond, push your hand in the floor. Pull your left leg backwards. Ga je linkerbeen naar achter strekken.
En je rechterheup draai je naar voren. En je right hip, je pull it forward. Komt je voet op de grond, komt je back with your foot on the floor and walk the foot backwards. Loop je linkervoet naar achter. De handen zijn gesloten. Met je linkerhand kom op je knie. Je rechterhand komt met je vingers omhoog wijzend op je heupbil. Strek de elleboog naar binnen. En duw jezelf naar voren. Push jezelf forward. En go low. We gaan laag met je linkerheup. Ga je borstbeen optillen. Strek de schouderbladen naar elkaar toe. Pull the shoulder blades together. En dan kom je terug. Stap naar achter, step backwards with your left leg. And then you step please out with your right foot. Dus je linkerbeen is onder je heup. Your left leg is underneath your hip. You pull your toes to yourself. You spread your arms. Bend to your side and come with your hand wherever it lands. Lift up your arm. Come with your arm to your ear. Als het makkelijk gaat, zet je de tenen op de grond en schuif je hand naar de vreven. If it goes in easy, come with your toes on the floor and grab out or reach out with your hand to your insteps. And go deeper into the position. En dan kom je eerst met je bovenste arm terug. Come back. Turn your foot in. Push the foot in the floor. And then you come please with your left hand on the floor. Pull your hip forward. Your left hip you push forward. And then you lift up your arm and come with your arm to the side. And push your right foot in the floor.
laat je eerst je bovenste arm weer zakken. Come lower your upper arm. Pull yourself back. Turn to the side. Kom met je handen op de grond. Come with your hands op de grond. Come with your hands on the floor. Curl your toes. And pull yourself up. Adem ook lassen. And stretch yourself out. Then please come with your knees on the floor. Come please met de knieën op de grond. En dan ga je liggen. Then please lie down on the floor. You keep your knees up. Hou de knieën omhoog gestrekt. En dan schuif je je billen naar links. Pull your buttock to the left side. Pull your knees to your chest. And come please down with your legs. Spread your arms. And look to your left shoulder. Surrender. Duw je schouderkoppen in de grond. Push shoulder heads in the floor. Kijk eens weer omhoog, please look up. Kom met je knieën terug naar het midden. Kom met je knees back to the middle. Kom met je voeten op de grond. Kom please with your feet on the floor. And see first that you are back in the middle. En kijk eerst dat je weer terugkomt naar het middenpunt. Hè? Kijk ook met je ogen naar je knieën. Ga je billen omhoog strekken en kijk dat je billen naar rechts strekt. Lift up your buttock and pull your buttock to the right side. Knees comes to your chest and lower your knees down to the left side on the floor. And surrender. En dan kijk alsjeblieft naar je rechter schouder. And please watch your right shoulder.
kijk eens weer omhoog. Please look up. Kom met je knieën terug naar het midden. Come with your knees back to the middle. Kom met je voeten eerst op de grond. Come with your feet on the floor. Ga je billen omhoog strekken. Ga weer in de rechte lijn liggen. En dan kijk naar je lichaam. En kijk dat je recht ligt. Strek je benen uit. Straight your legs. En kijk dat je de hielen in de hoeken van je yogamatje zet. Strek je stuit naar je voeten toe. So see that your feet are on the corner of your yoga mat. Lift up your tailbone and pull your tailbone to your heels. Your hand palms are open to the ceiling. And you surrender completely in your own gentle relaxation.
kom je langzaamaan terug in het hier en nu. Then please come slowly back into the present. Beweeg eerst met je tenen, je enkels, je voeten. Move first your feet, your ankles and your toes. Je handen, je vingers en je polsen. Your hands, your wrists and your fingers. Strek je uit als je het zelf prettig vindt. Stretch yourself out the way as you like. En dan draai je naar de rechterzijde. And please turn to the right side. Duw je linkerhand in de grond. Push your left hand in the floor. Dan kom nog even zitten, draai naar mij toe. Please sit and face me. Come please use your hands on the front of your heart. Kom met je handen voor je hart. Dan laat je kin zakken, zodat je vingers kunt zien. Ga je rug strekken. Straighten your back, dear people. Namaste. Dank jullie wel.